Hoi, hoi, ik wacht even tot er meer mensen meekijken. Nou, ik ga starten. Ik was van de week ook al live met deze stand. En ik dacht, ik ga vandaag weer live met diezelfde stans, want die is ook heel leuk om te gebruiken met de uiltjes vellen. En die uiltjes vellen, die zijn natuurlijk leuk voor de geslaagd kaarten. En volgende week is het natuurlijk zover dat de uitslag komt voor degene die examen heb gedaan. Dus ik denk, ik maak nog even wat geslaagd kaarten. En dat vond ik ook wel leuk om te doen met deze stans. Dus ik heb even dan een en ander voorbereid. Ik heb deze stans gebruikt. En ik heb ook dit randje gebruikt, want dat is ook zo'n soort postzegelrandje als je die gebruikt. Dus die heb ik ook gebruikt. Ik heb de embossingfolder voor de waxzegels gebruikt. Met dat papier wat Leanne er speciaal voor heeft. Dan krijg je, kijk, ik heb hem al voorbereid. Dan krijg je dus zo'n waxzegel met dat papier. En ik ga dus de plaatjes van de uiltjes gebruiken. Nou, ik heb hier al het een en ander liggen. Ik heb dit keer een wat grotere kaart gebruikt. Dus niet een gewone rechthoekige, maar ietsjes ruimer. Ik zal even de maat geven. Voor degene die hem ook willen maken. Dit is 12 bij 17. En ik heb hier een kadertje gesneden. Die zal ik ook even meten. Dan weten jullie dat gelijk ook. Deze is 10,5. Bij 15,5 en die ga ik hier op de kaart plakken. En als je die live van zondag nog niet hebt gezien, is het ook leuk om die even terug te kijken. Dan gebruik ik dus dezelfde stans van de postzegels. Kijk, dat is dan zoals hij is uitgestanst. Je kunt ook die vlakjes nog allemaal los knippen of snijden van elkaar. Ik gebruik hem nu in zijn geheel en ik heb er straks ook nog eentje voorbereid. En dan heb ik één zo'n blokje nog gebruikt. Dus ga ik hier ook eventjes op plakken. We hopen natuurlijk dat er heel veel kaarten naar geslaagden gestuurd kunnen worden. Dat iedereen geslaagd is die examen heeft gedaan. Het is altijd weer spannend. Dus als je nog kaarten moet maken. We hebben een leuk pakketje van die knipvellen van de uilen. Weer iets goedkoper dan als je het loskoopt. Nou, dus gaat hier bovenop. Zo. En bij die stans zitten ook van die rechthoekjes en vierkantjes erin. En daar heb ik dit plaatje mee uitgesneden. Dat is dat plaatje met het uiltje met de wereldbol erachter en die pot met potloden ernaast. En daar heb ik dus het stansje opgelegd en dan heb ik hem uitgestanst. En dan kun je dus zo'n plaatje nog weer uitknippen. Oh, even op de grond. Dan kun je zo'n plaatje uitknippen en die kun je er dan 3D bovenop plakken. Nou, deze ga ik even vastplakken. En je kunt dus voor elk vlak kun je daar een vierkantje in doen, maar het hoeft niet. Ik heb nu ook een paar vlakjes waar ik geen papiertje in heb. Zo, deze komt hier. Nou, ik zal hem gelijk maar even 3D maken. Die heb ik hier al liggen. Je kan eventueel dat
die beul ook nog extra 3D maken, maar dat doe ik nu even niet. Maar wil je dat zien, dan volgens mij heb ik een ander filmpje waarop ik dat laat zien. Het is altijd zo lastig. Dan zit de camera dus in de weg. Dan kan ik niet recht van boven kijken. Zo, ik denk dat hij recht zit. Dan heb ik hier een waxzegel gemaakt. Dit is een waxzegel met een boek. Ik weet niet of je hem goed kan zien in het licht. Dan doe je dus papier tussen die... Oh, dit is toevallig met een ander motiefje. Oh, hier lag hij natuurlijk. Dan doe je papier tussen je embossingfolder en dan doe je de papier ertussen en klap je hem dubbel en dan doen we de embossing op de standapparaat en dan heb je dus je waxzegel. Deze ga ik met foompjes erop plakken. Zo, foompjes eraf. Dan doe ik deze in dit vlakje. Met dit vierkante stansje. Daar heb ik uit het bruine stippenpapier een vierkantje gestanst. En die ga ik hier plakken. Zo. En ik heb het vlaggetje uitgeknipt. Er zit een los vlaggetje op het vel. En dat heb ik uitgeknipt. Ik ga hem even een beetje buigen en dan met foompjes hierop plakken. Oh, hier ligt dus even een heel smal strookje van het foam knippen voor die stok van die vlag. Heel smal. Zo. Deze plak ik hier. Oh, jullie krijgen vandaag al de uitslag. Oh, spannend. Dit is het vel met de uilen. Als je geslaagd, volgens mij heb ik hem geslaagd of ik heb hem uil genoemd in de webwinkel. Als je geslaagd of uil intik in dat zoekvakje linksboven in de webwinkel, dan komt hij tevoorschijn. Maar we hebben dus ook een pakketje. Er zitten ook wat gelijk wat achtergrondvelletjes bij en dan ben je in verhouding wat goedkoper uit. Spannend, nu al de uitslag. Ja, dat kan natuurlijk ook, hè? Dat je hem alvast krijgt. Dat is natuurlijk bij elke opleiding weer anders. Ik ga hier vlaggetjes plakken. Er zitten op het knipveld zitten ook allerlei gekleurde vlaggetjes. En die ga ik daar in de hoek plakken. Hier zie je misschien nog wat lijm doorheen, dat trekt weg.
Bij mijn vellen altijd zo dat je dat er een beetje doorheen ziet, maar straks is dat weg. Zo, deze ga ik hier doen. Hier komt nog een touwtje, maar ik zal deze nog even hier plakken. Dat is die beker met potloden. Die stond dus op dit plaatje. Dus dat had ik een rechthoek van uitgestanst. En die pot met potloden heb ik uitgeknipt. En die ga ik hier met foompjes opplakken. Zo, deze komt hier zo. En dan heb ik nog een strookje met tekst uitgeknipt. Ik heb een vel met allerlei geslaagd teksten. Hier ook een stukje daarvan. Met drie verschillende kleuren. Met dat blauw, oranje en bruin. In dit geval heb ik hem even bruin gedaan. Trots op jou. En die ga ik hier plakken. Dat kan met dubbelzijdig plakband of met foam. Ik ga hem even met dubbelzijdig plakband doen. Even kijken of hij recht gaat. De camera zit natuurlijk weer in de weg. Zo, deze komt hier. En dan ga ik hier nog een touwtje doen. Ik heb hier wat koord. Ik zal even een stukje afknippen. Ik zie niet zo lang. Zo. Dan maak ik een knoopje in. Het knoopje dat doe ik dan hier aan de zijkant van het slingertje. Ik ga het vastplakken met tacky glue. En daar steek ik een ct-prikkertje in. Dan heb ik wat lijm op het prikkertje. En dat... doe ik dan op de kaart. En daar plak ik mijn koordje in op. Zo. Nog een stukje. En dan leg ik hier weer een, oh, dit is buiten beeld. Hier leg ik weer een knoopje in. Die dan aan het zijkant van het vlaggetje komt. Zo. Knip ik hem hier weer af. Moet even drogen. En dan zit het vast. Kijk, dat is de ene kaart. Maar ik heb er nog eentje voorbereid. Ik heb hier een... ik zal deze ook even meten. Het was eerst een slimline kaart. Ik heb hem uiteindelijk ietsjes korter gesneden. Ja, dan is het even goed natuurlijk nog een slimline kaart. Maar meestal maak ik slimline kaarten van een stuk karton van 21 bij 21, dat ik dubbel vouw. Hij is nog steeds dus 10,5 breed, maar hij is wat korter. Dus we hebben 1,5 centimeter afgesneden. Even kijken, 19,5 is dat. Dus heb ik er inderdaad 1,5 centimeter aan de onderkant afgesneden. Dat vind ik even mooier uitkomen. En ik heb een stukje papier gesneden van het blauwe papier wat in dat pakketje zit. Dat is de Blue Dot 2.
En de lichtbruine dot. Die zit ook in dat pakketje. Waar ook dat vel met de uilen in zit. Deze heb ik uitgestanst met het randje wat ik net liet zien. Dat is deze set. En dan heb ik deze gebruikt. Een klein randje. Hij zit in het midden van de verpakking. Die kun je natuurlijk zo gebruiken dat hij bol is. Maar je kunt hem ook net andersom gebruiken. En dan krijg je een soort postzegelrand. En dat heb ik rondom gedaan. Ik weet niet of je het goed kan zien. Even van wat dichterbij. Ik heb dat rondom gedaan. En die ga ik dus zo op de kaart plakken. Dan krijg je dus ook een soort postzegelrand. Deze pak ik aan de bovenkant. En de bruine aan de onderkant. Zo. Dan heb ik weer een strookje gesneden met geslaagd. Dit is een witte waar oranje tekst op staat. En die ga ik hier zo op de kaart plakken over die naad heen. Ik gebruik even mijn liniaal om hem recht te kunnen leggen. Dan ga ik hem hier zo plakken. Zo, het teveel snij ik even af. Dit plaatje ga ik hier plakken. En ik had ook nog een vlakje uitgestanst. Dat is zo'nzelfde vakje als hier aan de zijkant zitten. Die kun je natuurlijk los knippen of snijden. En dan gebruik ik daar dus eentje van. En die plak ik hier zo achter. Misschien heb je de live van zondag gezien. Daar heb ik het ook gedaan. En dat vond ik eigenlijk wel een leuk effect. Dus ik doe dat hier ook. Dit vierkantje is weer uitgestanst met die vierkantjes die in de verpakking zitten. Uit het lichtbruine stippenpapier. Dus die ga ik op elkaar plakken en daartussen plakken. Zo. Deze komt hier achter. Even kijken waar hij precies moet komen, zoiets. Ga ik hem even vastplakken.
het uiltje erop. Het uiltje ga ik nog 3D maken, maar dat heb ik nu nog even niet uitgeknipt, dus dat komt nog. Zo. En dan heb ik hier weer zo'n waxzegel uit papier geëmborst. Deze is met een bul erop, ik weet niet of je het kan zien. Net al eerder had ik er eentje met een boek. Deze weer even anders. Zit het in hetzelfde setje. Waar had ik mijn foompjes? Oh, hier. Deze plak ik hier zo. En dan had ik daar ook nog een paar vlaggetjes. En die ga ik hier zo op de kaart plakken. Zo. Nou, deze wordt dus nog in 3D gemaakt, maar die moet ik dus nog uitknippen. Ik ga hier nog even een koordje doen, net als zojuist. Nou, dan gaat bij mij een appie. Maak hier een knoopje in. Lijn langs het randje. Zo. Weer naar die kant. Zo. Hij verschuift, jongens. Even terugschuiven. Nou, deze ga ik dus nog 3D maken. En dan zie je hem op mijn blog. Ik ga deze nog even bij pakken. Deze twee heb ik dus nu gemaakt. En ik zal ze van het weekend even op blog zetten. Wil je de vellen nog hebben voor dat... volgens mij krijgt iedereen woensdag of zo de uitslag. Of de meeste mensen woensdag de uitslag. Dus als je ze nog wil hebben, dan... als je ze dit weekend bestelt, volgens mij als de post meewerkt, dan heb je ze dinsdag in huis. Dus... dit zijn de kaarten. Dit was hem voor nu. Tot de volgende keer maar weer. Doeg! Ja, leuk is hij geworden, hè? Ja, ja, het is een leuk vel. Lekker feestelijk. Nou, tot de volgende keer. Doeg!